Zoals geweten gebeuren er nog steeds veel te veel door de hoekongevallen in België. B-mixbeton en gooiersbeton rijden elke dag met 20 tot 30 mixers door de stadskernen, waar dus veel kwetsbare kinderen rondrijden met de fiets. En dat maakt het probleem van de dode hoekspiegel voor de Sigmaroc groep, waartoe de beide bedrijven behoren, tot een absolute prioriteit. Enerzijds hebben we onze chauffeurs een interne opleiding gegeven via toolbox-meetings. Nadien stellen B-mixbeton en gooiersbeton een mixer ter beschikking op de speelplaats, waar de kinderen dan zelf kunnen inkruipen en zelf kunnen ervaren hoe het is om op de weg te rijden met een dergelijke grote mixer en om te kijken in de spiegels waar zij al dan niet hun mede-klasgenootjes kunnen zien.